Goedendag dames en heren, welkom bij analyse.be. Via deze video kijken wij in het kort naar hoe u via onze website de aandelen kunt filteren op basis van diverse variabelen. We kijken nu naar de marktcapitalisatie, bijvoorbeeld van de Belgische aandelen. We gaan hiervoor naar de aandelenfilter, dat is de knop bovenin het menu. Via deze diverse menus kunt u keuze maken uit bepaalde criteria zoals dividend. Rendement, koers-winstverhouding, rendement eigen vermogen of per land. Als we bijvoorbeeld naar de Belgische aandelen gaan, kiezen we daar op de Belgische markt uit. Krijgen we hier onderaan alle Belgische aandelen die op dit moment verhandeld worden aan de beurs van Brussel te zien. Op alfabetische volgorde gesorteerd. U ziet hier aan de meest rechterkant 4,4 staan. Dat is het rendement over de afgelopen 12 maanden. Dus het gemiddelde Belgische aandeel dat staat bijna 4,5% in de plus. Dit is exclusief dividendrendementen. De dividendrendementen liggen in België gemiddeld op een ruime 2%. U ziet het hier staan, dat is het gemiddelde van dus de hele onderstaande lijst. Als we bijvoorbeeld willen kijken welke aandelen het hardst gestegen zijn of het hardst gedaald zijn, kunnen we deze selectie heel simpel filteren op basis van rendement. We klikken daarvoor op de rendementknop en u ziet hier dat over de afgelopen 12 maanden de aandelen Varco, Fig Media, Fagron, Nistar, SV Patrimonia en uiteraard ook Dexia wederom bij de grootste verliezen staan met extreme negatieve rendementen. En dit loopt verder op als we omlaag gaan, dan scrollen we naar de positieve rendementen toe. Als we wederom de lijst sorteren op basis van rendement, in dit geval aflopend, zien we hier de winnaars. Dit zijn dus voor België Smartfoto, Keyware. Dat zijn echt de grootste stijgers met meer dan 100% rendement over de afgelopen 12 maanden. Andere stevige stijgers zijn IBA, Rolata en Tebeke. Via de andere diverse variabelen in het menu kunt u de aandelen filteren op basis bijvoorbeeld de koers-winstverhouding, dividendrendement, koersboekwaarde, etc. Dank u wel voor de aandacht.